In dit filmpje laat ik u zien hoe een perceel toevoegt en daarbij de intekening overneemt zoals het is ingetekend door het collectief voor ANLB. Ga naar toevoegen en klik op overnemen perceel. Hier ziet u de verschillende kaartlagen waaruit u het perceel kunt overnemen. Ik kies voor ANLB aangevraagd en zie dan rechts de percelen die ingetekend zijn door het collectief voor ANLB. Deze percelen zijn blauw geassieerd en blauw omlijnd. Klik op het perceel dat u wil overnemen. Deze wordt dan lichtblauw omlijnd. En ga dan naar volgende. U komt nu in de gegevens van uw nieuwe perceel. Geef het perceel een naam. Geef het gewas op. En het gebruik. Controleer de ingangsdatum. En ik krijg een melding op dit perceel dat het perceel overlapt voor een deel met één of meerdere andere percelen. Automatisch staat hij aangevinkt dat ik het deel in gebruik heb. Heeft u het niet in gebruik, kies dan voor de tweede optie. Ook wordt er gevraagd welke oppervlakte ik wil opslaan. Er zijn verschillende delen. Heeft u maar een deel van het perceel overgenomen, vink dan de stukken aan die niet bij het perceel horen en klik dan op afknippen. Ik heb het perceel volledig overgenomen en klik op opslaan en terug naar overzicht. Ik krijg de melding, weet u zeker dat u niet alle stukken wil afknippen? Zo ja, ga dan verder. Zo nee, knip de stukken af die niet bij het perceel horen. Ik heb hem volledig overgenomen, dus ik knip niks af en klik nogmaals op opslaan en terug naar overzicht. Ik zie nu het perceel in mijn lijst staan met de status gewijzigd. Om het te verwijderen kunt u het prullenbakje gebruiken. Vergeet niet na het wijzigen van uw percelen ook te versturen.